Dames en heren, goeiedag, daar ben ik weer. Ik wilde even een paar minuten nemen om even met u te praten over een aantal issues die in onze gemeenschap leven. Met name daar waar het gaat over de discussie over de aantal actieven die wij dagelijks rapporteren. Laten we even teruggaan in de tijd van hoe zijn we hier gekomen? Hoe komen we op dit punt met deze discussie? U weet nog in het begin, toen we pas geconfronteerd werden met de epidemie, moesten wij daarmee omgaan. En het omgaan met de epidemie, de pogingen die wij ondernemen, de wijze waarop wij werken, zijn gericht op het proberen af te remmen op de groei van het totaal aantal positieve gevallen. Zodat we beter in de hand houden, zeker in het begin, wanneer we niet weten welke kant het op gaat. De principes die we daarbij hanteren zijn drieërlei. 1. Detecteren, isoleren, contact tracing doen. Er komt nog een vierde bij, mensen die wij natuurlijk positief hebben bevonden, dat we die vervolgen. Dat we kijken wanneer zij niet meer infectieus zijn. Want je moet binnen blijven. Als je je te snel naar buiten laat gaan, dan betekent dat er kans is dat je andere mensen besmet. Maar als dat niet meer zo is, als die kans om besmetting er niet is, dan is dat het moment aangekomen waarbij jij uit isolatie kan gaan. Dat hebben wij gedaan. Dat hebben we eerlijk gezegd vrij goed gedaan, zeker in het begin. Met een klein aantal mensen, keihard gewerkt, dag en nacht, letterlijk, om dat te proberen te halen, om dat in toom te houden. Toen kwam de volgende fase, waarin wij de maatregelen die genomen zijn, die hebben geholpen, die erop gericht waren, om inderdaad ervoor te zorgen dat er minder positieve mensen, minder mensen elkaar zouden besmetten. Toen we bijna geen enkele besmetting meer hadden op het eiland, toen konden we de maatregelen versoepelen. Hebben we gedaan. Lockdown versoepeld. Maatregelen voor restricties voor binnenkomende reizigers versoepeld. Alleen, en dat hebben we gezegd vanaf het begin, dat betekent dat je moet verwachten dat je de virus kunt herintroduceren in je eiland. Een aantal gevallen zullen omhoog gaan, een aantal gevallen kunnen fors omhoog gaan. Dat betekent dat je ook meer mensen nodig hebt om al dat werk dat we deden, isolatie, detectie, isolatie, contact tracing en follow-up, dat je daar meer mensen voor moet hebben om dat aan te kunnen. Helaas is dat gedeelte pas nu gebeurd, dat wij meer mensen hebben gekregen. Daarom lopen wij achter. Daarom lopen wij achter met positieve bellen. We lopen ook achter met het vervolgen van mensen en determineren of ze werkelijk uit isolatie kunnen, ja of nee. Dat is één belangrijke reden waarom we achterlopen, maar het komt ook helaas ook vaak voor dat als we al wel mensen bellen, dat we hen niet te pakken kunnen krijgen. Het nummer doet het niet, men neemt niet op, we kunnen ze niet bereiken. Ook dat gebeurt heel veel. Dat is een andere reden waarom het ons niet lukt. Maar we hebben nu eindelijk die mensen die we nodig hebben om dat te kunnen doen. In ieder geval, we hebben een grotere groep. En u heeft dat kunnen zien de laatste tijd. Dat het aantal mensen die wij uit isolatie kunnen zetten, dat toeneemt en dat het aantal actieven langzamerhand daalt. En we gaan er verder op inzetten. Dus wat u kunt verwachten voor de komende dagen, is dat dat zo door zal blijven gaan. Dat we zullen proberen zoveel als mogelijk het aantal mensen die uit isolatie kunnen inderdaad vermeerdert. Dus dat het aantal actieve mensen die nog als zodanig gezien worden ook omlaag gaat. Ik wil één issue bij u naar voren brengen. Uit isolatie gaan, en ik zeg dat met nadruk, ik heb het niet over genezen, want dat zijn twee verschillende dingen. Uit isolatie gaan is omdat jij niet infectieus bent. Dan hoef je niet meer per se thuis te zitten. Dat is iets anders als genezen. Mensen die niet meer infectieus zijn, die kunnen nog een gereden lange tijd nog wel klachten blijven houden. Bijvoorbeeld dat ze nog niet goed kunnen ruiken of proeven. Bijvoorbeeld dat ze nog ademhalingsstoornissen hebben of moe zijn. Dat is dus niet helemaal genezen van de ziekte. Dat kan langer duren. Daarvoor moet je bij de huisarts zijn. Als die klachten verergeren of toenemen, moet je kijken of er iets anders aan de hand is. En het is ook iets anders als zijnde arbeidsgeschikt. Want het kan best zijn dat jij niet meer infectieus bent, maar of je nog helemaal goed en fit bent om je werk te kunnen doen, dat is ook weer een ander issue. Daar gaat de arbo-arts over, de SVB-arts. Het gedeelte waar wij over gaan, dat is bepalen, is iemand nog infectieus of kan hij als niet meer infectieus worden beschouwd en kan hij in ieder geval uit huis. Dus we moeten die dingen niet uit elkaar halen. Hoe het ook zij, om weer te herhalen wat u kunt verwachten, komende tijd zal het beter lukken om mensen uit isolatie te laten gaan
en dat het aantal actieven omlaag gaat. Dank u hartelijk voor uw attentie. Ik wil u allen een goed, gezond en gelukkig jaar wensen. Het allerbeste. Dank u wel.